Goedemorgen jongens. Kijk en blij zijn. Waar gaan we naartoe? We are going to the swimming pool. Welke swimming pool? We gaan naar Atlantis vandaag. Yay. With the wifey. New adventures. New slides. Hoe lang is het lopen denk je naar Atlantis? Ik ga echt niet lopen. Is ongeveer 5 minuten met de taxi denk ik. Ja, maar het is echt lang lopen. Ja, denk het ook. Wij gaan dus naar Atlantis. En wij verblijven in Sofitel Palms. En dat is gewoon eigenlijk het hotel naast Atlantis. Maar het is alsnog best wel een eindje lopen. Dus we gaan gewoon de taxi. Ik denk dat we er zo binnen 5 minuten al zijn. Maar we hebben dus nog nooit gezwommen bij Atlantis. En het blijkt echt vet cool te zijn. Wat ik echt super eng vind, wat ik altijd wel wou doen. Om mijn angst een soort van te overwinnen. Ik ben altijd heel erg bang geweest voor haaien. En daar hebben ze een glijbaan. Waar je zeg maar zo langs haaien in glijdt. Ja, een soort van aquarium. Mee. Wat dan? Ja, dat, je gaat er zo snel voorbij dat je het niet ziet. Nee, het valt wel mee. Je gaat niet meer zo snel voorbij. Ja, die andere is waar je langzaam gaat. Met die aquarium om je heen. Met zo'n die band. Dat is toch met haaien? En die band. Ja, maar dat is toch met haaien? Ja. Die bedoel ik toch ook? Ja, die haai is toch wel echt zo op je, onder je, om je heen. Yes. Dus Ik denk dat deze man een beetje haast heeft. De dicteringlijst, jullie willen niet lopen. Hey, we hebben net onze tickets gehaald. Voor de mensen die nieuwsgierig zijn. Het kost €86 per persoon, inclusief eten. Dus dan krijg je een burger met friet en cola. Het kost €86 per persoon. Dus ik ben echt benieuwd of dat het waard is. Maar hij zou wel heel graag naartoe, de vorige keer ook al. Echt voor hem. Ik ben echt helemaal niet zo van zwemmen, maar met dit warm weer vind ik het echt wel lekker. Wij staan nu in de rij om poolsocks te halen. En dat is tegen de hitte hier, want het is hier echt super warm op de grond. Hier ben ik ook weer met jou. De relaxpool. Ja. Er is dus het glijbaan door de aquarium heen. Oh shit, kijk. Hier ga je er doorheen. Oh, het is wel mooi. Kijk, dit is de glijbaan. Ik zei toch dat deze niet zo snel was. Kijk hoe sloom ze doorheen gaan. Come on now. Bij de eerste glijbaan ging het trouwens bij mij ook meteen mis. Ik heb meteen mijn lens uitgedaan, want ik zag echt gewoon niks meer. Dus ik heb ze gelijk uitgedaan en nu loop ik zonder lens rond. Dus ik zie alles ook wel een beetje wazig. Maar ja, goed. We gaan zo lekker naar het hotel eerst eten. En wat wil jij vandaag nog mee doen, Nes? We hebben echt deze vakantie echt helemaal niks gepland. We wilden eigenlijk alleen maar chillen. Dus dat we hier naartoe gaan is al heel wat voor ons nu. Dit broodje is echt vet groot, man. Ik krijg het toch echt nooit op. Jouw burger ziet ook best wel groot uit. Wil je hem zien? Ja. Dacht ik wel, hoor. Wow. Het is echt groot, man. Heftig. Wij zijn inmiddels ongeveer een uurtje terug naar het hotel gekomen. Ik kwam denk ik weer... Oh nee, ik kan op zich wel. Ik dacht dat mijn camera weer ging slaan, maar dat doet hij niet. Wij zijn ongeveer een uurtje geleden naar het hotel toegekomen. Toen is Nessie eigenlijk in slaap gevallen. Nou, hij gaat nu wel beslaan. Zo, ja. En toen is Nessie in slaap gevallen. Toen heb ik even snel gedoucht en me omgekleed. Nou ja, omgekleed zeg ik. Toen heb ik even snel gedoucht. Mijn haar is snel gedaan. Mijn make-up is snel gedaan. Ik ga me nu omkleden en dan gaan we gewoon ergens eten. Dat is eigenlijk nu de planning. We moeten nu wel wakker zien te krijgen. Nessie moet wakker worden. We gaan eten. Waar wil je heen? Naar de Nando's of Applebee's? Waar wil je heen? Wat heb je? Hè? Huh? Wat heb je? Wat heb je? Mijn Applebee's. Oh, oké. Okay. Moet je nu wakker worden? Je moet eigenlijk nog gaan douchen. Nee. Ik ga wakker worden, maak je klaar. Ik ben al klaar. Ik ben al klaar. Waarom zeg ik niet klaar ben? Ik ben al klaar. Ik ben al klaar. Ik zie nog een beetje. Nee, wat zie jij nog een beetje? Nes, ik vind het altijd leuk als ik er heel lang over doe om me klaar te maken. Omdat hij dan meer tijd heeft om te gaan slapen. Maar ik ben al klaar. Wat zie je nog een beetje dan? Wat zie je nog een beetje? Nes! Wakker worden.
Morgen is onze laatste dag alweer trouwens in Dubai. Ik was net aan het klagen tegen Nesli dat deze vakantie veel te kort duurde. Ga nog een keer, hè? Allah. Nee, ik wil jullie even laten zien wat ik laatst had gekocht bij Dubai Mall. Oh. Ja. Je hebt van die kledingrollers gekocht. Ik wist dat niet eens. Oh ja, dat was opgericht. In ieder geval, ik heb zo'n broekje gekocht. Ik vond deze, ja, zo'n korte. Ik vond deze echt leuk. En ik wou dat hij een beetje wijd zat. Waar is het riempje? Kijk, ik vond hem echt cute. En ik wou dat hij een beetje wijd zat. Dus ik heb een L gekocht. En deze is van Forever 21. Je kleding valt daar trouwens sowieso klein. Dus ik denk dat ik sowieso een L moest. Los van dat, ik heb ook nog een blouseje erbij gekocht. Je ziet hem alleen niet zo goed. Nes, hou je mond. Wat zit je nog mee te praten? En die kan je zeg maar zo in het midden zo, zo leuk strikken. Cute, maar, hè? Dingen beelden. Wie? Britney Spears beelden, ze wil daar outfit. En een beetje van ver, maar dit is mijn outfit. Het is allemaal van Forever 21. Ik vind het echt leuk. En ze maakt me echt belachelijk. Welke cijfer geven de aquapark van Atlantis? Een 5? Oké, okay, box. Ik ga op 5. Ik vond echt niks aan, ik zeg jullie. Of wij zijn te oud geworden. Ik vond echt niks aan. Ik heb echt nog om mijn filmpjes en zo gezien. Dacht ik, oh ja, het ziet er wel leuk uit. Dat is want je kinderen zijn niet leuk. Nee, ik vond echt niks aan. Ja. Er was één glijbaan die ik leuk vond. Het was zeg maar zo'n band waar je zeg maar, met best wel veel mensen in kan, met 6 mensen. Die was wel echt vet leuk, maar voor de rest. Zelfs die glijbaan met die aquarium en zo vond ik ook echt gewoon... Mwah, niks boeiends. Maar je bent het wel tenminste een keer geweest, weet je wel. Ja, ik heb het wel een keer gezien inderdaad. En het eten was ook echt niet lekker. Eten was een bagger. Maar nu voel ik me echt zo'n klaagvrouw. Want ik heb andere vlogs gezien. En die waren echt best wel positief erover. Dus ik snap dat niet. Ja, maar je moet ervan houden. Ja, ja, je moet ervan houden denk ik. Maar ik zeg je eerlijk, dat die aquapark in Turkije vond ik beter dan dit. Ja, die is ook maar je had veel meer. Ja, klopt. En weet je wat het is bij deze aquapark? Dus zeg maar binnenkomen moet je echt... de hele tijd lopen om ergens sowieso te komen. Daar heb ik al niet zin in. En bij de aquapark in Turkije, als je binnenkomt, zie je gewoon gelijk water. Ja. En je zit hier gewoon letterlijk in Dubai alleen maar stenen gewoon. Ja. Zoeken naar water. Dan. Ja, gewoon zoeken naar water inderdaad. En je hebt daar ook niet echt een goede zwembad. Je hebt eigenlijk alleen maar glijbanen. Ik vroeg aan een medewerker daarvan, waar is het zwembad? Weet je wel, want ik wil gewoon even zwemmen. Zegt hij, ja, dat heb je niet. Dat heb je alleen bij het hotel. Dus dacht ik heb dus voor een aquapark betaald met alleen glijbanen. En ja, je kon dan zwemmen met dolfijnen, maar dat ga ik niet doen, want ik weet niet hoe de omstandigheden hier zijn. En wat kon je nog meer? Ja, nog een activiteit. Zeehonden. Ja, er waren activiteiten gewoon met dieren, maar daar had ik eigenlijk niet zoveel zin in en Nessim ook niet. Want ik weet niet hoe de dieren hier behandeld worden, weet je wel? Ja, ik weet alleen van eentje, dat is in Curaçao, waar dolfijnen een soort van goed behandeld worden, omdat ze heel veel ruimte hebben om te zwemmen. Ja. Dus gewoon in de zee, gewoon, dat is natuurlijk. Ja, dus dat doen we liever niet. Dus we hadden eigenlijk vandaag alleen maar glijbanen. Ja. €80 voor glijbanen met gratis eten. En wij zitten nog steeds in de taxi. Het duurt echt zo lang. We zijn net in de file beland. Ik denk dat we echt zo'n 3 kwartier al in de auto zitten. Ik ben gewoon echt op en ik heb echt zoveel trek. Jongens, ik ben nu gewoon live bij Applebee's. We zijn aan het wachten op ons eten. Lekker drankje van Nes in één keer. Mega groot. Lekker? Mwah. Ik vind dit niet lekker, man. Hoe heet dat? Hoe heet dat ook alweer, Nes? Die fruit? Passievrucht. Passievrucht. Vind ik echt niet lekker. Nee, vind ik echt niet lekker. Gek. Is ons eten. Ik ben inmiddels al offline. Dit is trouwens mijn drankje en hij is echt super lekker. Dit is mijn eten. Ik heb een steak. Met aardappeltjes, champignon, een koolsla. En wat heb jij, Nesje? Ik heb geen flauw idee. Een stuk vlees.
Zo, is het er heftig uit die van jou? Ik heb het nog niet eens gezien. Maar Nesim zegt dat de frietjes heel lekker zijn, dus die ga ik nu proeven. Mmm, lekker! Wij zijn inmiddels in het Dubai Mall, alweer. En wij zitten nu bij de Cheesecake Factory. Ik wil hier eigenlijk cheesecake eten met een cappuccino. Maar ik twijfel het heel erg. Kijk, dan moeten we een plekje bij hebben. Wij zitten hier tegenover het aquarium. En ik heb toch maar een cheesecake besteld met aardbeien. Ik vond het lekkerste, het is gewoon simpel. De rest vond ik best wel snel misselijk, denk ik. Ja, want je hebt ook een Oreo, cheesecake en dat soort dingen. Maar ik had er niet zoveel zin in. Ik heb een cappuccino besteld en wat heb jij besteld, mensen? Iets te drinken? Iced tea. Het klonk zo interessant wat je zei. Lekker hoor. Nou, het ziet er goed uit, jongens. Cheesecake met de cappuccino en Nessie's iced tea. Wat heb je geschreven dan? Op dingen. Insta. Dessert and something sweet. Ladies and gentlemen, the first bite. Moet wel aardbei erbij nemen meer. Maar hoe dan? Op, juist. En? Lekker? Nessim lekker of Miriam lekker? Allebei wel. Met cheesecake gegeten was echt heerlijk. En nu beginnen we aan Nessie's toetje. Mag ik hem pakken? Yeah. Nessie heeft weer yoghurt gegeven. Waarom hebben we twee lepels gegeven? Ik ben op kauwgom gestapt en Nessie is het schoon te maken voor mij. Ik ben wel goals hoor, Nessie. Super lief. Hij filmt. Oké. Okay. We waren in de Versace winkel. En toen zei Nessie, drie keer raden. Ik zei, dat geloof je niet. Wie hier is. En jullie gaan zo. Misschien, ja, jullie gaan zo zien wie hier is. Ja, misschien. Ik hoop het voor je. Ik heb het gevraagd, dus ik hoop het voor je. Hey. Great. Wow, you make a photo. Yeah, it's my wife. It's always like that, you know? Thank you very much. Dit is toch heerlijk. Late night burger. Yummy. We zijn net aangekomen bij ons hotelkamer. En ik dacht, ik wil je nog even laten zien wat ik allemaal heb gekocht. Nou, allemaal. Ik heb een paar dingetjes gekocht van Sephora. Ik ga jullie even laten zien wat ik heb gekocht. Als ik op vakantie niet slaag met shoppen, ga ik altijd naar de Sephora. En daar slaag ik altijd. Dat is mijn motto in het leven. Wat heb ik nou weer gekocht? Ten eerste, weer twee van die oogmaskers. Ik ga er morgen eentje op doen. Dat vind ik super handig voor op reis. En van Rihanna's make-up lijn. Vorige keer had ik een lipgloss gekocht van Fenty. En ik zei Fenty, maar het is blijkbaar Fenty, want ik kreeg er heel veel commentaar over. Maar ik heb dus een highlighter gekocht. En die wou ik echt al een tijdje. En laatst was ik dus bij Fabulous. En toen zag ik die make-up van Tanita. En die had dus een Fenty highlighter op en die zag er zo gruwelijk mooi uit. Dus die heb ik ook gekocht. En ik heb een contourstick gekocht van Fenty. Want die heb ik even uitgeprobeerd. De make-up artist daar heeft het voor me opgedaan. En ik vond hem er echt heel mooi uitzien. Dus dat heb ik gekocht. Ik ga jullie even laten zien hoe het eruit ziet. Dit is de highlighter. Zo ziet hij eruit. Ik heb deze kleur gekozen. En je hebt twee die er een beetje op elkaar lijken. Eentje is meer voor de lichte huid en eentje is voor de wat donkere huid. En dit is eigenlijk voor de wat donkerder huid. Voor de getint huid is het eigenlijk. Het is meer goudkleurig en de andere is meer een beetje zilver, vond ik. Ik vond deze gewoon veel mooier. Kijk. Oh my god. En dit is dus de versie die Tanita op had. Ik vond hem zo mooi bij haar. Ze is wel iets donkerder dan ik, maar ik wou persen deze. Nee. Ja, schat. En dit is de contourstick die ik heb gekocht. Dit is trouwens de kleur Mokka. En ik vond hem echt super mooi bij mij. Ik heb hem trouwens uitgeprobeerd met de foundation van Rihanna. Maar die vond ik iets te droog. Dus ik heb alleen de contourstick gekocht met de highlighter. En ik heb nog de lipgloss. Dus ik ben er echt heel erg blij mee. Gelijk de vlog afsluiten. Ik hoop dat jullie het een leuke vlog vinden en ik zie jullie bij de volgende. Doeg!